deden even weg. Dan heb ik wat meer ruimte. En volume zat. Dus, We zouden kunnen spreken over appels. Hoe ver ze zijn gevallen. Wat de verwachtingen waren. Hoezeer het resultaat al was bedacht. Wat ook kan, is de boom bezien. Erkennen dat hij zijn best deed zijn takken naar het licht te wenden. Vaststellen dat tijd en plaats waarin leven gevat wordt soms maken dat je in bochten bewegen moet om levensvatbaar te zijn. Vergeef je de boom zijn vergroeiing, accepteer je zijn takken, die niet anders dan konden kronkelen gegeven de grond waarin hij wortel schoot. Dan vergeef je zijn onmogelijk rijken. Bewonder hem voor zijn gave licht te vangen. Als dat lukt, is het niet ondenkbaar dat ook de appel valt te waarderen. When I look back upon my life, forever with a sense of shame, I've always been the one to blame. It's a sin. Neem mijn zonde weg. Spoel de schande van mij. Vrij van kwade daden en gewetensknageljef. Kunnen tranen vloeien, zonder iemand die het ziet. Dodelijke kwellingen verdruppelen in het niet. Emotieloze woorden van een schouder of een schoot kunnen pijn niet doen verdringen, zoals regen dat kan doen. Dus als het lijden groot is en er niets is dat ik nog kan doen, rest mij niet meer dan te wachten op die ene natte zoen. Ben je al iets meer in het rein? Heeft het zand je tenen zo gestreeld dat je kon gaan begrijpen dat ook jij afdrukken maken kunt? Heb je moed gevonden om stapje voor stap steeds iets verder uit je eigen schaduw durft te geloven in geluk? Hilversum 3 bestond nog niet, maar ieder had zijn eigen stem. Van elke steiger klonk een lied, van Paljas of Jeruzalem. Mijn ogen waren karmozijn, naar verboden zingen in het centrum van de stad. Die van jou, zwart die dag, zoals ik nooit iets anders zwart zag zijn. In het zwart zag ik bevestiging van wat ik niet begreep. Blijvend bij alleen die dag staat het mij desondanks nog helder voor. Waardoor? Wat maakte dat het zo was? Wist ik die dag zeker. Toch vraag ik het mij nu pas hardop af. Kwamen die dag alle klappen waar jij mij voor behoeden wilde, mokerslag in slagen binnen? Waar jij ze eerder nog het hoofd kon bieden? Was de leegte zo gevuld met wat ik destijds niet zag? Was jouw gelaat daardoor zo afgetekend strak? Ik weet dat jij lijden dragen kon. Zag ik jou dat onbewaakt moment in verpletterend verdriet? Liet jij heel even maar jouw bitter muren zakken? Er was niet gezien worden, niet gehoord. Stond jij ook zo aan de hemelpoort? Laat het zo zijn. Dat het structureel niet getoonde, dat aan het eind zo duimendik juist genoeg was rust te vinden. Als ik aan lijden denk, denk ik niet aan de Messias. Ik denk aan de vader die jij was. Toch denk ik meer nog aan die stad. Die stad die jij beschreef is de stad die ik bezong. Jij zag hem gevangen in een driehoek, schilderde hem magisch af. Ik denk daarbij aan stijgers. Ik denk daarbij aan jou. Dankjewel.
mijn vader gaan we dan naar mijn eigen vaderschap. Het is een gedicht over mijn zoontje en mijn dochter. Grote beer, kleine beer. Het is zo'n ochtend dat ik alleen met jou en 100 glimlachjes in een uur. Dat jij de woonkamer tot een universum maakt. Paarden wild aan dansen brengt om stralend toe te zien hoe alles klopt. Als de muziek stopt, sommeer jij de dirigent vriendelijk het concert voor te zetten. Op eigen wijze ga je voor in het ritmisch deinen. Je beweegt je tussen treinen die een route vormen die wij volgen. De paarse brontosaurus wijkt niet van jouw zijde. Gedrieën dansen wij, alles in harmonie. Zoals jij, met een vrolijk hart, mijn wereld tot de jouwe maakt. Zo doe jij mij denken aan hoe ik dit eerder rijk was. In jouw magie herken ik die van je grote zus. Haar naam rolt van jouw lippen als wij langs haar foto komen. Straks, als zij er is, zijn wij compleet. Maar eerst is het tijd voor jou en mij, waarin jij mij de kunst van leven leert. Dank u wel.